Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Een groep rechercheurs is gisteren de straat opgegaan. Ze zijn boos en bezorgd over de situatie binnen het korps. De druppel die de emmer deed overlopen was de inbraak binnen het politiebureau afgelopen weekend. Vandaag zijn ze bijeengekomen onder leiding van de vakbond en staat er onder meer een gesprek met de minister van Justitie, Quincy Girigori, op het programma. Volgens voorzitter van politievakbond SAP, Marco Laclé, moet ofwel de minister van Justitie, Quincy Girigori, ofwel de korpschef Mauricio Sambo opstappen. Dit naar aanleiding van de roof van een grote partij drugs uit een politiebureau afgelopen weekend. Volgens Laclé was het probleem al lang bekend, maar werd er niks aan gedaan. Hij wil dat een van de twee personen de verantwoordelijkheid neemt en opstapt en dat er tegelijkertijd iets wordt gedaan aan de problemen binnen het korps die volgens hem al lang zichtbaar zijn. De voorzitter van Fundación RIF, Maruska Manuel, liet gisteren weten dat bewoners en winkeliers in het gebied rond Otrobanda boos zijn op de beslissing van de regering om een weg te gaan aanleggen in het mangrovenbos. Die weg zou niet alleen veel te duur zijn, namelijk 20 miljoen gulden kosten, maar ook zeer belastend zijn voor de natuur. Volgens Manuel moet de overheid beter nadenken over de besteding van haar geld en moet het meer doen om te investeren in het gebied rond RIF en Otrobanda. De bewoners zullen met hand en tand alles verdedigen om te zorgen dat die weg er niet komt, aldus Manuel. Minister van Financiën Kenneth Gijsberta laat weten dat de bevolking van Curaçao beter zijn best moet doen met het betalen van de belasting. Er staat nog zo'n 800 tot 900 miljoen gulden open. Volgens de minister zou Curaçao geen financiële problemen hebben als iedereen gewoon zijn belasting op tijd zou betalen. De minister is deze week nog in overleg met het College Financieel Toezicht over een structureel tekort op de begroting. De directeur van Curool, Jamil Laste, heeft gisteren in de Staten gezegd dat de aanschaf van de tanker Red Majestic heel belangrijk is geweest voor Curaçao. Toen de raffinaderij zo goed als stopte als gevolg van de beslagen van ConocoPhillips, was het dankzij dit schip dat er voorraad was voor het draaiende houden van Aqualectra en het openhouden van de luchthaven. De aankoop van het schip is een korte termijn oplossing. Er moet worden gewerkt aan de bouw van tanks, maar, zo zei Laste gisteren in de Staten, het was wel een hele belangrijke aankoop. In de Amerikaanse playoffs, we hebben het over honkbal, hebben de Milwaukee Brewers gisteren goede zaken gedaan door met 4-0 van de Los Angeles Dodgers te winnen. Dat betekent dat het team van Jonathan Schoop met 2-1 voor staat op het team van Kenley Jansen. Meer honkbalnieuws. De selectie van spelers onder de 23 van Team Kingdom, die zijn de komende 4 dagen op Curaçao. Daar zullen ze hard trainen voordat ze naar Colombia gaan om mee te doen aan de wereldkampioenschappen honkbal. Tijdens een treinongeluk in Marokko zijn tenminste 6 mensen om het leven gekomen. 70 mensen raakten gewond. Het ongeval vond plaats op 20 kilometer ten noorden van de Marokkaanse hoofdstad Rabat. Op dit moment wordt onderzocht wat de oorzaak van het ongeval is. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.